Ja, dit is weer NAC TV bij Breda Nu. Afgelopen vrijdagavond, NAC Almere City 1-1. Ja, en dan de collega's van 076 Radio weten er alles over te vertellen. Gaan we naar de opstellingen dus van NAC Breda. Andries Noppert, jawel, dat is een verrassende naam. Hij speelt in de goal, want Jelle Trouwenaar is er niet bij vandaag. Voor het eerst geloof ik in een heleboel jaren. Nou, Luis Pedro, Lazic, Duarte, Matic, Ars. Dit is zojuist gehuldigd. Is Unal, Seuntjes, Suk, Gorteren van de Weg. Dat zijn de bekende namen aan de zijde van NAC Breda. Dat betekent dat Van der Maten, Mulder, Brands, Verbeke, Damen, Dinsdag en Robinson op de bank zitten. Dat allemaal samengesteld is door Dijkhuizen samen met Pennis en Van der Sleng. Wedstrijd zojuist begonnen. 31 seconden nu bezig. Aan de linkerkant is het Van der Weg die de bal geeft aan Gorten. En zo zijn we dus begonnen deze wedstrijd tussen NAC Breda en Almere City. Echt het grote verschil nu, Duarte. Dan moet je de bal niet brengen, moet je hem gewoon afspelen. Doe je goed. Nu zelf positie kiezen als Suk aan de rechterkant weg is. Suk met de bal naar Verbeek. Die kan de achterlijn ongetwijfeld halen. Doet dat niet. Speelt de bal dan in één keer voor. Is goed. Dan lanceeractie. Unal dan. Ja, nee! Weer die keeper zeg. Unal, weer die keeper die erbij zit. Unal met een hartstikke. Terwijl daar een speler, Unal in dit geval, op de grond gewerkt wordt. Ziet er de scheidsrechter. Maar die kon dat niet zien. En die staat met zijn rug er naartoe. Misschien de assistentscheidsrechter die dat wel gezien heeft. Laten we dan doorgaan. Nee, overtreding opnieuw. Ja, het wordt ook wat spannender. En er horen deze emoties bij. Van Amersfoort hier dan nu. Ook iemand op de grond werpt. Dijkhuizen die boos wordt. En dat allemaal met die actie daar bij Unal. Die op de grond gesmeten werd. En niemand die dat gezien heeft. Nou, waar we wel op ons concentreren is dan dat er gewisseld gaat worden. Ja, slim om dat op dit moment te doen. Is het Van Amersfoort die eruit gaat. Die zal in ieder geval geen goal meer maken. En dan is het Jason Oost die in het veld zal gaan komen. En hebben we hier in ieder geval al 16 minuten die heel erg leuk waren in de tweede helft. En we hebben op de helft van Almere City nog een vrij trap. Vervolgens zien we uiteindelijk... Ja, dan zien we uiteindelijk dat de bal meegegeven wordt. Ik doorkrijg dat Unal inderdaad weggetrokken werd daar. Dus mijn schreeuw, sorry Joost, tijdens jouw verslaggeving was terecht. En zien we dus uiteindelijk dat NAC balbezit kan houden. Suk die prima werk doet. Ja, het is niet de meest technische voetballer, maar hij heeft altijd wel werklust. En daarom zie ik hem toch ook wel graag. Hoor, nu de bal uiteindelijk. Ja hoor, het is uiteindelijk die voorzet vanaf de linkerkant van het veld. Die ingespeeld wordt op Gorter. Die komt op het hoofd van Unal terecht. En die laat keeper Etamadi geslagen bij de tweede paal. Weet hij hem prima binnen te koppen. Wat een spits is die Unal. Hij heeft het laten zien in de laatste wedstrijden hier bij NAC Breda. En nogmaals, die voorzet van Gorter. Daar moet ook een dikke 10 voor gegeven worden. Want die was perfect op maat. He, eindelijk zou je zeggen. Een goede tweede helft. Een goede eerste kwartier van deze tweede helft. Het kon eigenlijk ook niet uitblijven. Hij moet er een keer goed vallen, zou je zeggen. Nou, nu valt hij eindelijk een keer goed. Waar we in de eerste helft echt heel weinig gezien hebben. Een beetje pover elftal. En, zien we dat in de tweede helft totaal andersom. Een NAC wat fel is, wat goed uit de startblok is gekomen. En dit is echt de manier waarop je de ploegen in de Jupiler League moet bestrijden. Waarin je straks ook die nacompetitie mee moet ingaan. Met passie, met strijd. En natuurlijk heeft NAC dan best aardige spelers rondlopen om daar heel ver te komen. Nu voorin NAC dat zich ook wat meer terugtrekt. Moet het misschien niet doen. Moet van zijn eigen kracht uitgaan. Laat Almere nu weer komen. Met z'n allen op de helft nu van NAC Breda. Dan kan het nog wel eens gevaarlijk gaan worden als het 4 minuten zijn. Nog op het scorebord met die 1 tegen 0. En bijna alle spelers op de helft van NAC Breda. Ja, inderdaad. Almere wat nu probeert het spel te verdelen. Is het Ramstein die de bal naar de linkerkant toe speelt. Krijgt hem teruggespeeld omdat hij in de dekking staat. Die speler bij Verbeek. Wordt de bal uiteindelijk op de rand van het 16 meter gebied weggelegd. Er wordt onnauwkeurig behandeld. Waardoor uiteindelijk Suk over kan nemen. In kan spelen op Brands. Krijgt hem vervolgens teruggespeeld. Wijkt uit naar de linkerkant van het veld. En zien we dat uiteindelijk nog een 1-2 aangegaan wil worden door Suk. Maar wordt de bal ingespeeld bij Brands. Die is wat te lichtzinnig. Kan Almere overnemen door middel van Boldewijn. Die kan gaan schieten. Nee, geeft de bal naar de rechterkant van het veld. Waar Ricardo Kip staat. Geeft hem terug op de rand van het 16 meter gebied. En is daar een doelpunt. En is het buitenspel, zou ik zeggen. Want er staat een speler recht voor de neus van Noppert. Die doet mee aan het spel door de bal door zijn benen heen te laten gaan. En dan zou je toch mogen verwachten dat uiteindelijk de bal afgekeurd zou moeten worden. Maar dat gebeurt niet. Is het in de 87ste minuut van de wedstrijd het doelpunt wat gemaakt wordt door Almere City. En ik heb alleen niet kunnen zien. Volgens mij was het de nummer 16. Dat zou dan Ahanach zijn. Die het doelpunt gemaakt heeft. Wordt er nog in discussie gesproken. Zien we uiteindelijk dat de bal toch gegeven wordt. Ondanks nog wat overleg tussen de scheidsrechter en tussen de man die hier aan de zijlijn staat.
Maar is het dus in ieder geval in de 87ste minuut 1-1. Ja, er staat de speler echt recht voor de keeper daar van Noppert, die er dus op deze manier bij kan. Maar dat is toch echt het probleem van NAC, hè? Dat is echt het probleem van NAC, die verdediging waar je altijd ook al speel je een goede wedstrijd, toch weer een tegengoaltje gaat krijgen. En één doelpunt verschil is niet genoeg voor deze ploeg. Dat is een hele vervelende constatering, maar het is wel juist. Het is altijd hetzelfde. En dat is toch erg zonde. De wedstrijd die eigenlijk qua veldspel gewoon in de tas zat. Maar dan één onachtzaam momentje daar achterin. Een beetje lichtzinniger, een beetje minder passie, een beetje minder strijd. En je ziet dan achterin dat het toch weer niet helemaal lekker staat. Waardoor je dan weer een tegengoaltje krijgt. En dat is wel heel, heel zuur. Duarte en Lazic gaan mee. Corner vanaf de rechterkant van het veld met Verbeek ingebracht. Komt op het hoofd van Pedro terecht. En die bal had er zo normaal nog in kunnen gaan. Wat was een vrije kopkans voor Pedro. Maar de scheidsrechter van vanavond heeft afgefloten. Het is 1-1 geworden hier in het Radverlegstadion. En we gaan zometeen na de volgende plaats nog eventjes terugkomen hier voor de nabeschouwing van deze wedstrijd. En dan tevens de uitslagen van de andere wedstrijden die gespeeld zijn in de Jupiler League. Marinus, 1-1 thuis tegen Almere. Je kijkt ook wat zuur. Ik neem aan dat je niet tevreden bent. Nee, over het resultaat zeker niet. Eerst al matig. Een tegenstander die wederom extreem verdedigend speelt. Dus ook heel moeilijk. Laag tempo. In de rust tactische wissel gedaan. Mats eraf Verbeek gebracht. En dat was prima vanaf minuut 1. Zetten we aan, krijgen we kansen, maken we een goal. Moeten we 4, 5, 6 goals maken. Echt kansen gemist, dat is echt ongelooflijk. Ja, dan krijg je als laatste nog een deksel op je neus. Dus dat in die zon hoofd. De tweede helft was ik heel erg tevreden. Nou, behalve laat veel kansen liggen. Lang woord als mogen schieten, maar vandaag hebben we gezien dat we een prima tweede keeper hebben bij NAC. Nee, goed, ik ben blij dat je het zegt. Ik heb er lang op gewacht. Goed, de manier waarop het gaat is natuurlijk kloten. Maar goed, ik krijg hem. Ik ben er zelf blij mee. Het is natuurlijk zuur dat je 1-1 speelt. Ik denk dat ik een paar balletjes heb kunnen pakken. Voetballend was wel aardig. Verder niet heel veel te doen gehad. Ja, dan krijg je een 85ste minuut een goal om je oren, waarvan ik denk dat buitenspel is. Je geeft het heel veel aan, je begon de eerste helft erg matig. Waar zat hem dat in? Ja, het is moeilijk als de tegenstander gewoon met 11 man rond de 16 gaat staan. Ja, zie je dan maar eens doorheen te komen. En dan tempo hoog te houden is moeilijk. Zeker met het twee spits systeem, dan hebben we iets weinig op zitten aan de zijkant. Dus ik liep wel schreeuw langs de kant van meer via de zijkant, vooral over rechts. Lag er veel meer ruimte. En vandaar ook de wissel in de rust. Ja, dan moet je tweede helft moet je gewoon nemen. Met 4-1 naar huis gaan. Of thuis blijven, maar 4-1 winnen. Over de wedstrijd zelf. Je speelt 1-1. We hebben net een Twitterbom gehad over dat laatste doelpunt. Nou, sommige beelden lijkt het wel buitenspel, de andere niet. Maar eigenlijk een doelpunt maakt niet uit buitenspel of niet. Jij kon er niet zoveel aan doen, lijkt mij. Ik denk trouwens wel dat het buitenspel is. Goed, hij hindert mij een beetje, zeg maar. Sommigen zeggen niet. Ik zie hem echt op het allerlaatste moment. Ja goed, dan moet je reageren. Volgens mij raak ik hem nog half aan. Ja goed, dan mag het helaas niet genoeg zijn. En dan krijg je zo'n goal om je oren. Dat is kloten. Ja goed, wat erbij. Vooraf gaf je aan dat je wat van deze wedstrijd wilde leren. De omschakeling bij Almere gaf je aan als iets waar je niet goed in bent. Heb je dat teruggezien in deze wedstrijd? Nou ja, ik vond het wel aardig. Zorras hebben eigenlijk amper een kans gehad op laatst. Toen ze eigenlijk een beetje ging voetballen, zag je dat ze wel een leuke ploeg hebben. Ja, dan creëer ze nog niet zoveel. Dus ja, dat is eigenlijk ongelooflijk dat het 1-1 wordt. Volgend seizoen, wat heb je al ideeën wat je dan gaat doen? Mijn optie wordt niet gelicht. Dus ik moet om me heen kijken. Ik zit er niet over in dat er niks komt. Maar ja, goed, er is even afwachten wat er gaat komen. Is dat in Nederland? Is dat in het buitenland? Ja, ik weet het niet. Ik wil gewoon lekker een beetje de kans hebben om wedstrijden te spelen. En dan denk ik dat er veel meer in zit. Is het dan fijn dat je vandaag dan toch een keertje op het hoogste niveau hebt kunnen etaleren? Ja, het is natuurlijk mooi. Ik weet dat ik weg moet. Ik kan wel zeggen, ik heb wel een wedstrijd gespeeld bij NAC. In zo'n stadion met zo'n publiek. Ja, is toch mooi. Heb je wel de afgelopen jaar een beetje genoten bij NAC? Ja, natuurlijk is het zuur dat ik tweede keeper ben. Maar ja, goed, ik heb Jelle voor me. Hij is een prima keeper, denk ik. Hij is een clubman, zeg maar. Dus ik heb veel geleerd, ik heb genoten. Ja, goed. Waar maak je dit mee bij deze club? Dat zie je nergens.
Danny Verbeek, opvallend fanatiek op de training vandaag. Nou, ik denk niet meer dan anders. Vorige week goed gespeeld trouwens. Daarom waarschijnlijk morgenavond in de basis tegen de Eagles. Ja, ik denk dat dat wel meespeelt natuurlijk. De training was, was positief over mijn invalbeurt. Dus ja, wat ik zeg, ik denk dat het wel meespeelt dat ik morgen ga starten. Nou, eigenlijk echt jouw liefste positie. Je staat ook wel als linksboot op rechts, à la Robben. Of zeg je nou toch liever linksbuiten? Nou, maakt in principe niet heel veel uit. Alleen ja, van kleins af aan sta ik, heb ik eigenlijk altijd linksje staan. Dus daar zit misschien iets meer automatisme in. Maar in principe maakt het niet zo heel veel uit. Het was misschien een opvallend. Je ging zelfs de bal ophalen. Dus ik verwacht een beetje spektakel morgen van jou. Ja, ik hoop het. Ik ga er altijd voor in ieder geval. Dat is denk ik ook mijn kracht om vrij uit te voetballen en het verschil proberen te maken. Dus dat ga ik morgen ook proberen. Succes, hè. Dankjewel. Marinus, blij dat de na-competitie bekend is. Eindelijk Eindhoven uit. Ja, is wel prettig. Dan kun je daarop voorbereiden. Dus de duidelijkheid is altijd goed. Wat ik een beetje vreemd vind, jouw collega Mitchell van der Gaag, die begint nu al. Zij moeten en wij niet. Beetje koorn op de molen voor je, hè? Ja, nou weet je, dat zijn dingen. Ik bemoei me vooral met mijn eigen ploeg. Dus wat dat betreft mag je niet zeggen wat hij wil. Over jouw eigen ploeg ziende, Ronnie Stam alweer, dus fit bijna? Nou, hij is wel volop op veld aan het trainen, wel zonder bal nog. Dus dat is altijd een moeilijke stap met zo'n knieblessure de binnenband verrekt. Dus dan is het trappen van de bal de cruciale factor. Gaat goed, maar het is nog moeilijk in te schatten of hij het gaat halen wel of niet. Jouw kenner die wil morgenavond voor de winst, dus het zou plezier zijn. Je verloor natuurlijk thuis tegen de Eagles in je periode, dus je kwijt. Ja, die was erg zuur, erg goed gespeeld en was op een zuur manier verliezen. En morgen is het gewoon gas geven, willen winnen. Mooi affiche, altijd leuk om daar te spelen. Dus dat ben ik wel blij met deze laatste wedstrijd. Dan heerlijk op reis naar City, wat ik je van harte gun trouwens. Even een persoonlijke vraag. Heb je toen, voordat die overeenkomst er was, had je toen ook al heel veel dat je City volgde destijds al? Nou, ik ben toevallig voor mijn buitenlandstage voor mijn cursus betaald voetbal. Drie jaar geleden ben ik daar op stage geweest, 4 dagen. Dus ik kon al wat mensen waar ik nu ook weer contact mee heb. Dus in die zin had ik daar al een connectie mee, ja. Wens jullie daar sowieso een hele goede reis. Morgenavond succes in ieder geval. En weer behouden terug vanuit Manchester. Dankjewel. Ja, dat NAC wel een landelijke uitstraling heeft, zal ik bij deze maar eens bewijzen. Bij mij, Dion Smit, waar kom jij vandaan? Schiedam. Bij wie voetbal jij? Bij Zwaluwe. Dan kom je helemaal de training kijken bij NAC, waarom? Omdat ik vorig jaar mee heb naar de Nationale Keepersdag en die heb ik gewonnen. Jelle Terouw al gezien? Ja. Wat is jouw idool, de Nederlandse keeper? Vermeer. Wat fijn hoor. NAC is ook wel een beetje een clubje geworden, geloof ik, hè? Ja. Goed dat jullie er waren. Je ziet het, NAC heeft dus wel een landelijke uitstraling. Ik heb trouwens bij de collega's van de radio heb ik een plaatje aangevraagd. Hotel California. Morgenavond de Eagles tegen NAC. En ja, ik vind het hartstikke goed. Jongens, wat is jouw idee? Morgenavond, co-ed tegen NAC. Heb je nog een uitslag voor me? Nee. Ballen tegenhouden? Ja. Nou, ik weet het niet. Gaat NAC naar de Eredivisie, ja of nee? Denk het wel. Weet je het zeker? Ja. Jongens, bedankt voor je komst. Nou, jou als laatste dan. Wie is jouw idool bij NAC? Nou, je ziet het. NAC heeft dus wel landelijke bekendheid. Nou, dit was weer NAC TV bij Breda Nu. Graag tot volgende week. Zelfde tijd. Zelfde zender.